Daar gebeurt het, daar is iets bijzonders aan de hand. Want al die stokjes die markeren jeneverbessen. En het zijn er letterlijk honderden die we hier sinds kort hebben gevonden. En we kunnen even gaan kijken, want ze zijn van piepklein tot 10 centimeter groot. Kijk, dat is er één. En dat is er één. En dat is er één. Kijk, en zelfs bij dit stokje staan er meerdere. Er staan er zeker 2 en misschien wel 3. Ik ben in het Springedal, dat is in Twente, in de buurt van Oud-Marsum. En ja, we zijn hier in een gebied waar de jeneverbes volop groeit en bloeit. Maar het bijzondere van de jeneverbes is dat hij zich heel moeilijk voortplant. Er zijn maar weinig jonge jeneverbesstruiken te vinden in Nederland. Maar hier is daar iets heel bijzonders over te vertellen. Ik ga op pad met Henk-Jan van der Veen, boswachter van Staatsbosbeheer in dit gebied. Hier hebben we 2 jaar geleden werkzaamheden uitgevoerd. Daar hebben we de grond iets omgewoeld. En wat je ziet ineens een explosie van jeneverbes. En dat ze hier nu massaal staan, zegt voor ons heel veel dat die jeneverbessen zich nu eindelijk gaan verjongen. En dat is wel bijzonder. Hoe komt het dat er jarenlang niks is gebeurd op dat gebied? Nou, op een of andere manier zijn de kiemingsomstandigheden nooit gunstig geweest. Tot aan zeg maar, de eeuwwisseling van deze eeuw zat men steeds in de zorg van ja, die jeneverbes die vernieuwt zich en die verjongt zich maar niet, omdat die bessen niet goed willen kiemen. En er is gezocht naar omstandigheden en naar oorzaken. En nou blijkt dus toch die dynamiek, die grondbewerking, zeg maar het open zijn van de grond, is toch een hele belangrijke factor. Waardoor ineens dus blijkbaar die jeneverbes wel kan kiemen. Maar zo simpel is het niet. Het is niet simpel, inderdaad. Wat daar nu precies de reden van is, dat weten we niet. Maar we zijn in ieder geval wel blij met dat het gebeurt. Want het betekent toch dat er weer toekomst is voor de jeneverbes.